Hallo, ik zag een recensie van een tentoonstelling van schilderijen van Anton van Dyck, Anthony van Dyck, in Londen. En het is een fantastische tentoonstelling van deze man. Hij heeft de Engelse koninklijke familie in die tijd, daar heeft hij schilderijen van gemaakt. Dit is een schilderij van Karel de Eerste. En daarvoor was hij ook al een keer in Engeland geweest bij zijn vader. Maar toen is hij weer teruggegaan naar België, waar hij van afkomstig is. Hij komt uit Antwerpen. En dan later is hij eerst nog naar Italië geweest, waar hij een groot bewonderaar van Italiaanse schilders. En toen is hij weer naar Engeland gegaan en toen is hij daar 8 jaar gebleven, totdat hij gestorven is op een vrij jonge leeftijd. Hij was 42. Nou, en ik weet het niet zeker of dat nou de vrouw van Karel de Eerste is, maar dat durf ik niet te zeggen. Maar ik kan je wel haar familiefoto laten zien. De volgende. En dat is de vrouw die daar staat met dat kind op de arm. En dat is Karel de Eerste. En een oude dochtertje staat dan bij hem. En op de tafel daar ligt een kroon. En dat vertelt deze dame ook. Die is een kunstrecensente. En hier een beetje dichterbij genomen een opname. Nou, en dit is het dochtertje dat bij Karel de Eerste staat. Kijk, je kan. En dat is hier hier zit hij op een paard, maar dat paard dat kun je niet zien. Je ziet er alleen maar de oren ervan, een witte schimmel. En deze man, ik weet niet precies wie dat is, dat wordt ook niet verteld, maar ik vind het wel een fantastisch portret. Het kan zijn dat het de ambassadeur Robert Shirley is, maar dat weet ik niet zeker. Het kan ook wezen dat het de Earl of M. Pembroke is. Nou, en deze man. Die heeft een hele nare geschiedenis. Dat hoorde ik dus van die mevrouw die commentaar erop gaf. Hij heeft iemand in zijn familie is onthoofd. En daar heeft hij. De schilder Van Dyck die is heel knap daarin om dat op te pakken, van zijn gelaatsuitdrukkingen. Kennelijk toch een hele goede psycholoog geweest. En dit is. Moet ik eventjes op mijn lijstje kijken, wat, die aantekeningen die ik gemaakt heb. Nou, ik weet het eerlijk gezegd niet wat zijn naam is. Ik wou zeggen, dan geef ik je een meer gedetailleerde visie van zijn gezicht met het volgende beeld.
En dit is waarschijnlijk een admiraal. En er staat aan de achterkant, aan de achtergrond zie je een schip in de brand staan. En ik weet niet wie dit is. Eerst had ik gedacht dat het Van Dijk zelf zou zijn, maar dat geloof ik toch niet. De volgende is heel interessant, want daar staat deze jonge man, die staat voor een portret dat al eerder van hem geschilderd is. Ik heb het idee van op iets jongere leeftijd, dus heel interessant. Kijk, deze. En in die tijd werd dat veel gedaan. Ze begonnen met spiegels te werken. Rembrandt die werkte ermee en Vermeer. En het, door de geestelijkheid werd dat wel beschouwd als iets slechts. Als een werktuig van de duivel. En dat de mensen er veel te ijdel door werden en zo. Kijk, dit is zoals Van Dijk eruit zag. Hij was wel een ijdele man. Vaak wordt hij ook afgebeeld met een snor, maar hier niet. Nou, ik hoop dat jullie het leuk hebben gevonden. Dat was mijn PPS, mijn PowerPoint-presentatie.